Op Aruba en op Curaçao door de Human Rights Caribbean Foundation. Zij willen dat het huwelijk wordt opengesteld voor mensen van hetzelfde geslacht. Zijn ervoor naar de rechter gegaan. Daarna is een zaak naar het gemeenschappelijk hof gegaan. En toen die bepaalde dat dat daadwerkelijk moet gebeuren, is het land Curaçao en het land Aruba naar de Hoge Raad gegaan. Nou, vanochtend vonden daar pleidooien plaats. Dus alle partijen mogen zeggen wat zij ervan vinden. Dat moet later ook nog schriftelijk worden behandeld. En het zal zeker in 2024 pas zijn voordat er daadwerkelijk duidelijkheid over deze zaak komt. Maar de Hoge Raad wil het grondig behandelen. Het is opmerkelijk, via een livestream konden we de zitting in Den Haag bijwonen. En de voorzitter van de Hoge Raad die heette de mensen op Curaçao en Aruba ook in het Papiaments welkom. Hij zei zelf dat zijn Papiaments niet goed was, maar de waardering voor de taal sprak er natuurlijk wel uit. En het is ook een heel druk bezochte pleidooi-uitwisseling. En wij hebben voor u gekozen om de bezwaren van Curaçao nader uit te leggen. Kijk naar een fragment waarbij de advocaat van Curaçao, Chester Peterson, uitlegt waarom hij vindt dat de rechter ten onrechte op de stoel van de politiek is gaan zitten. In deze wens het land in de eerste plaats benadrukken dat het eerbiedigen en garanderen van ieders grondrechten voorop staat. De staatsregeling legt enkel schriftelijk vast wat voor ons allen niet meer dan normaal is. Indachtig deze vooropstelling zou wellicht de vraag kunnen opkomen waarom het land zich toch, het land toch opkomt tegen het vonnis waarvan beroep in cassatie. Het instellen van cassatie tegen het vonnis is in de visie van het land noodzakelijk. Met zijn bestreden uitspraak heeft het Hof de fundamenten van de rechtsstaat en de daaraan inherente scheiding der machten aangetast. Het in cassatie bestreden vonnis houdt, naar de mening van het land, niet, althans in onvoldoende mate, rekening met het complexe samenspel van maatschappelijke, politieke en juridische factoren. Factoren die maken dat het land op dit moment niet tot het openstellen van het huwelijk voor personen van hetzelfde geslacht over kan gaan. Het vaststellen dat enig feit of omstandigheid of een wet in strijd is met de staatsregeling brengt nog niet met zich dat de rechter op de stoel van de wetgever mag gaan zitten. Terughoudendheid, en dat hebben we de voorgaande pleiter ook uitgebreid horen betogen, de terughoudendheid van de rechter is daarbij op haar plaats. Volgens advocaat Peterson moet worden voorkomen dat het huwelijk op Curaçao wordt opengesteld onder invloed van het liberale gedachtegoed in Europa, in dit geval Nederland. Van alle landen die niet direct onder invloed van een Europees land staan, zoals Curaçao en Aruba binnen het Koninkrijk, is alleen Cuba de enige die het huwelijk zelf heeft opengesteld. De rest van de landen vinden dat het daar nog niet de tijd voor is, zo legde Peterson uit. En hij gaf ook aan, er moet worden voorkomen dat er een beslissing wordt doorgedrukt. Het koloniale verleden mag daarbij niet over het hoofd worden gezien, zeker niet in het jaar dat we de slavernijverleden herdenken. Aldus de advocaat namens het land Curaçao. De geluiden die het land bereiken van onder andere lokale religieuze leiders, antropologen en historici duiden er in ieder geval op dat een zeer groot deel van de samenleving om hem moverende redenen niet bereid of klaar is voor het openstellen van het huwelijk voor personen van hetzelfde geslacht. Hierbij kan, moet en mag het koloniale aspect niet uit het oog worden verloren. Voorkomen moet namelijk worden, en zeker in dit jaar waarin wij het slavernijverleden herdenken, dat de onderhavige hofuitspraak ertoe leidt dat de bevolking vanuit haar moreel, religieus en spiritueel referentiekader en geschiedenisbeleving niet klaar is voor een Nederlands voorkomend eigen hof, door een Nederlands voorkomend eigen hof opgelegd huwelijk en daartegen in verzet komt. Dat wil het land goed voorkomen. Voor bepaalde thema's geldt simpelweg dat vanwege de eilandelijke Caribische context veranderingen, waaronder misschien een liberaler denken, langzaam, althans langzamer gaan
dan dat in Europees Nederland bijvoorbeeld het geval is. Een goed voorbeeld hiervan is de discussie rondom Zwarte Piet. We zitten in de tijd van het jaar waarin Zwarte Piet gevierd wordt. Bij ons in Curaçao is de discussie veel minder levend dan in Nederland. En in ieder geval wordt die discussie ook veel minder agressief en heftig gevoerd dan dat in Nederland het geval is. De vrijheid van Curaçao daarin moet geëerbiedigd worden. Mogelijkerwijs wordt het opleggen van het openstellen van het huwelijk voor personen van hetzelfde geslacht ook andere thema's opgeroepen, althans sentimenten opgewekt die veel verder gaan dan alleen het onderhavige thema. Die geluiden hebben het land ook bereikt in het overleg met de lokale religieuze en antropologen en historici.